welcome. This is the full moon energy vibration lezing voor the Stier, Maagd en Steenbok mensen. Dat Stier, Maagd en Steenbok mensen. Okay, dit is the harde element zodiac energy vibration lezing for the full moon for the month of Oktober 2018. Als we bekijken, we gaan eerst altijd beginnen met de energie van de zonnemensen en dan bekijken wij de moonmensen. Dus voor de zonnemensen, je staat op de linkse kant. Voor de zonnemensen, je hebt de energie van veel mensen komen binnen om jullie om te helpen. Ik zie de energie van de maagdmensen, van de Scorpio en van de ram. Ja, van de ram. Dus het is een zeer positieve maand, omdat sommigen van jullie hebben wat situatie mee te maken met die zodiac elementen van de watersign en dat soort van ding. Nou, als we zien, de maag is hier, maar we hebben ook de energie van de waterman. Dat is ook hier. En dat is best wel goed, omdat wat je hier ziet, is dat de uitkomst heb je de energie van de vis. Nou, de energie van de vis is zeer, zeer a positive energy, omdat het aligns itself. Je hebt de energie van de vis. Dus het aligned itself. En niet vergeten dat Jupiter is in de energy vibration van de retrograde. Dus de planet Jupiter of love is in de energy vibration van de retrograde. Dus hier moet je echt opletten wat gebeurt bij jou rond jou, omdat deze situatie wat speelt is zeer, zeer positief. Voor de stiermensen, je heeft best wel helpen van de scorpionnetje. Niet alleen de scorpionnetje, maar je hebt onderenergies dat komt binnen om je te helpen. Dus je gaat even zien, verschillende soort mensen komt best wel binnen om jou te helpen door whatever de situatie is. Oké? En dat is best wel positief, omdat daar word je gealigned met de juiste mensen. Dat kom je best wel om te helpen. Dit is voor de mensen dat is geboren tussen 12 uur 's ochtends en 6 uur 's avonds, oké? Dus je bent als zonnemensen. En het is best wel positief voor jullie, omdat de energy vibration is best wel krachtig. Omdat je krijgt hulp van zo many mensen, watermensen. En deze watermensen komen binnen om jullie om te helpen. Sommige van jullie gaat echte problemen met de scorpion hebben. Whatever de situatie, whatever de problemen is. Daar komt best wel een oplossing hiervan. Als we kijken de moonmensen, dat is mensen dat is geboren na 6 uur 's avonds, heb je die energy vibration van ook de menselijkheid van mensen komt binnen en niet de aspect van de planetary aspect. Het is meer dat jullie krijgen de steun van onderen dat komt in. Ik zie hier, de Leo is hier. En met die energie van de Leo, dus is krachtig omdat je krijgt best wel je passie. Voor sommige van jullie Steenbok, de uitkomst is Saturnus. Saturnus gaat affecten jullie allemaal, oké? Dus verwacht je leven met heel veel verandering komt op in je leven van wekens door de verandering dat komt best wel binnen. Het is van zeer heel veel verandering en verandering in het liefde. Want je gaat even krijgen dat voor jullie moonmensen dat de layers komt terug in je leven. Dus wees voorzichtig als je ziet mensen die in je leven terugkomen en met de planeet van Love Venus is in het retrograde. Wees voorzichtig, oké? Sommige van jullie komen de layers terug in je leven en dat is best wel positief omdat ze komt je best wel om te steunen. Als we gaan even verder, we zien
de energie van geld. Dus voor sommigen van jullie geld komt binnen. Wees voorzichtig, daar zijn cunning mensen, daar zijn mensen die gaan proberen even jou in situatie om te brengen. Maar wees voorzichtig met deze mensen. Ik zie gelucht in geld komen en daar komt informatie ook. Daar zijn soms heel negatieve mensen in het buitenland en het gaat over geld. Als je wil iets even gaan doen buitenland, wees voorzichtig, lees de contract, zorg dat de contract is goed voordat je gaat tekenen. Ik zie een situatie met stabiel en geluk komt in voor jullie aardemensen vanuit het buitenland. Dus als je bent op zoek voor een reis in het buitenland, je gaat op vakantie en dat soort van ding. Ik zie dat gaat best wel gebeuren. Maar let maar op je portemonnee, omdat mensen willen even proberen uit te halen via de geldwegen en dat soort van. Maar ik zie wel, geluk komt best wel voor jullie. Als we kijken, de energie van genezen. De energie van genezen heeft mee te maken met de heart chakra. Dus de imbalance heeft mee te maken met de heart chakra. Daar zijn situaties dat plaats is genomen en het heeft een effect op je heart chakra. Dat betekent dat daar kan soms vervelende dingen. Mensen proberen je uit te halen, dat soort van ding. En dat zwaai even op jou vanwege doordat je realiseert hoe moeilijk het is om jezelf te openen, omdat mensen zijn niet eerlijk en dat soort van dingen. Ik zie heel veel geluk komt binnen. Ik zie een positive sense van energy dat komt binnen. Ik zie dat sommige van jullie die zijn psychic. Je psychic wordt geopend op. Ik zie sommige van jullie probeer je hart even te beschermen. Omdat je realiseert dat er zijn mensen die werken vanuit de ego. Dus je komt achter dat mensen zitten over jou te roddelen. En probeer je achteruit te halen. En slecht over jou om te praten. En je gaat even je hart even beschermd. En daar zit het echt zoiets is. Ja, echt, ik moet niks met jullie even hebben. Ik ga gewoon verder met mijn leven op een veel beter pad in mijn leven en dat soort van ding. Je gaat vooruit in je leven en je gaat echt de negatieve mensen achter jou verlaten vanwege doordat je ziet dat hier is gewoon negativiteit dat speelt. Als we bekijken geld, daar is een nieuwe start. Sommige van jullie kunnen een nieuwe baan gaan krijgen. Ik zie de energie van de energie ligt positief als je gaat op zoek naar een nieuwe baan. Dat moet ik best wel zeggen. Dus als je krijgt een nieuwe baan, het zal een baan dat gaat even geld, je gaat heel veel geld verdienen. Is zoiets als sommige van jullie is een tijdje probeer echt op een positieve weg in je leven te komen om een nieuwe bestand van je financial stability in balance om te brengen. Ik zie dat dat gebeurt bij de volmaan in de maand van november. Dus als we gaan even kijken, de liefde. De liefde is, sommige van jullie hou je hart vast. Sommige van jullie hebben niet veel vertrouwen in bepaalde situaties. En dat gaat je een effect op je relatie komen, omdat sommige van jullie is op de punt dat je zit om te vragen over je relatie. Sommigen willen meer vanuit je relatie. Sommigen van jullie willen gewoon even proberen meer te krijgen vanuit je relatie. Vanwege doordat ik zie jullie dames te stralen. Jullie dames krijgen heel veel aandacht. Heel veel potential partners komen af naar je toe. En dit is best wel goed.
Omdat ik zie jullie niet zo stralende. Zoiets als jullie dames allemaal straal uit. En heel veel connectie met nieuwe partners. Als je bent single, je komt echt in aanraking met iemand nieuw. En dat is best wel goed. Voor de mensen die zijn in relatie, gaat even nadenken over je relatie. Is dit hoe ik wil de rest van mijn leven? Moet ik hier wat nieuwe relatie hier gaan opbouwen of op zoek naar een nieuwe relatie? Is dus de relatie, ik wil daarin blijven. Dus weet je, na de volmoon, het is altijd tijd wanneer we bekijken onszelf en dat is precies wat hier gebeurt. Dames en heren, ik vraag jullie allemaal om deze video's even om te delen. Het is zeer belangrijk dat iedereen kan deze informatie krijgen. Dit is de Volle Maan Lezing voor oktober. En iedere maand kan je best wel de Volle Maan Lezing krijgen op de 15 van de maand. Ga even terug naar de algemeen lezing en je maandelijke lezing. Niet vergeten om te even cross kijken, omdat dat is goed. Deze lezing is meestal voor de Stier, Maagd